Een van mijn favoriete boeken. En het heet Plons. Het is van Martin Waddell. Iedereen kent het van Weltrust de Kleine Beer. Maar ik vind deze ook heel erg leuk. En het gaat over een varken. En het varken heet Floortje. En die heeft het heel, zij heeft het heel erg warm. Dit is het verhaal van Floortje. Het varken van boer Van der Pluim. Wat is het prachtig weer vandaag. De boer is naar de stad. De zon brandt op Floortjes rug als ze gaat zitten in het gras naast de vijver. De eenden en de ganzen beginnen hard te snateren. Het lijkt wel alsof ze lachen. Uitslovers, denkt Floortje, en ze draait zich om. Maar ze kan het toch niet laten om telkens eventjes om te kijken naar de eenden en de ganzen die zo'n plezier hebben in het koele blauwe water van de vijver. Wat heeft Floortje het warm? Wat heeft ze het heet? Lekker water, roepen de eenden en de ganzen. Oef, puft Floortje en ze laat zich lang uit in het gras zakken. Lekker water, roepen de eenden. Was ik ook maar een eend, denkt Floortje. Maar ik ben een varken en varkens zwemmen niet. Varkens gaan nooit het water in, hoewel. Floortje staat op, ze neemt een flinke stap, draait zich om, steekt haar neus vooruit, krult haar staart. En, sorry, plons, duik ze lekker de frisse vijver in. Plons, kletter, klats, spetter, spatter, spetter, spat. Arme eenden, arme ganzen, ze worden gewoon het water uitgespetterd. Prachtige tekeningen. Mooi is dat, roepen de eenden. Schande, schande, schreeuwen de ganzen. Het varken is in het water gesprongen. In het water gesprongen? Jongen, jongen, het varken is in het water gesprongen. Ga weg, het is niet waar. Alle dieren roepen door elkaar. Jazeker, in het water gesprongen. Dat wil iedereen wel eens zien. De koeien, de schapen, de geiten, de kippen. Allemaal rennen ze naar de vijver toe. En daar staat boer Van der Pluim. Die was even naar de stad. Die is nou weer terug. Hij kijkt eens naar Floortje en zet zijn hoed af. Hij kijkt nog eens naar Floortje en trekt zijn laarzen uit. Hij draait zich om en trekt zijn hemd uit. Hij haalt diep adem en laat zijn broek zakken. Plons, daar gaat boer Van der Pluim. En dan? Nou, wat denk je? Plons! Alle dieren in de vijver. Dan is de vijver vol. Dat is de laatste pagina. Dat was hem.